kijkers van de Woepers, dus leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. En vandaag ben ik hier samen met Atmossen. Nog steeds hoor, ben ik van de partij. Wow. Zo, ik heb heel veel vis. Dan ga ik dit andere eten even wegleggen. Alles is dus zo'n beetje opgeruimd, tenminste bij mij wel. Ik weet niet hoe jouw inventory eruit ziet. Yep, alles is opgeruimd. En vandaag gaan we een iets kortere aflevering doen. Dus dachten we, we gaan gewoon onze mechanism setting, de machines, gaan we gewoon uitbreiden. Dat het wat beter wordt en beter komt te staan. En de koeien die loeien als de mallen. Dus ik ga er even een paar killen. Is goed. Dan ga ik even kijken welke, wat we nu gaan maken. Mechanism. Even kijken. Ik denk dat we een basic energy cube willen maken. Want die kan zeg maar energie opslaan. En dan als de zon uitgaat, dan hebben we niet meteen het probleem dat we geen energie meer hebben. Ja, dat is inderdaad wel slim. Misschien is het handig als we dit... Nee, laat maar. Laat maar, dat hoeft niet. Zo, 14. Welk level ben jij trouwens? 17. Oh, ik ben level 37. Hebben we nou al wat diamonds? Ja, toch? Ja, we hebben al wat diamonds, maar... Die deur die hoeft niet altijd dichter, want het is niet zo dat er monsters binnen komen. Ja, en we hebben ook dat poortje nog. We hebben 38 diamonds zelfs, zo de knetter. Jemig. Maar goed. Als je even in de opzoekt... Wat weet moet je wel? Wat? Ja? Opzoek. Basic Energy Cube. Basic Energy Cube. Bam. De lege neem ik aan, toch? Ja, de lege. Nou, de volgende kan je ook op klikken, maar dan gebeurt er niet zoveel. Ja, dat is waar. Dus daar hebben we redstone en iron voor nodig. Dat is niet zo moeilijk. Steel casing hebben we. Osmium hebben we ook wel. Osmium en steel nodig. En voor de energy tablet hebben we gold, redstone en enriched alloy. Dus dat is ook niet zo moeilijk. Het vervelendste is de steel waarschijnlijk. Ja. Hoe maak je steel met heel veel steel? Ja. Hebben we steel? Even kijken waar alles ook weer lag. Hier zo, in deze hele grote chest. Oh, daar hebben we al die ingots ingots. We hebben maar 4 steel. In gedaan. En hebben we nog hier iets van steel zitten? Lead, osmium. Ik denk dat we even gold nu erin doen, want dat was leeg. We hebben hier 4 steel, daar hebben we genoeg aan. Ja. En osmium. Dus als jij nou even de steel casing maakt. Steel casing, oké, maar waar ligt de steel nou? Die zit ook in die chest met ingots. Het is gewoon een beetje. 4 is dat chest. Genoeg? Ja. Oh, wacht, dat is inderdaad precies. En dan. Oh, waar is mijn bek gebleven? Heb jij mijn bek? Oh, daar. Zag nee. Dus even voor de duidelijkheid: ik klik hierop en dan zie ik wat ik moet maken. En dan bij de steel casing klik ik er nog een keer op en dan zie ik weer. Zie ik dus dat ik 4 steel nodig heb en 1 osmium. Dus dat ga ik dan even maken. Zou ik het uiteindelijke ding anders maken? Dat is wat. Dat is misschien leuk om te zien. Dus dan pak ik ook nog even 4 redstone en 2 iron. Ik maak wel even die enriched alloy voor je voor de... hoe heet het? Voor die soort batterijen die je nodig hebt. Ja. Waar liggen onze... Oh, hier ligt de redstone. 1, oh, oeps. Ja, die maak ik wel eventjes. 2, 3, 4. Dat heb ik toch bijna gedaan. Als je even de recipe laat zien, dan kun je zien dat... Ja, dat heb ik expres een beetje laten zien. En ik hou hem nu ook in mijn inventory. Maar dat zet ik hem neer, zodat ze kunnen zien wat we dan nog wel en niet moeten hebben. Okay. Dus jij bent met die energy tablet nodig? Pak mijn redstone. Bezig? Oh, oeps. Geef mijn redstone, goed zo. Hier is mijn redstone. Ja, die heb ik niet meer nodig nu, want ik heb extra gepakt. Even kijken, ik had die nog nodig en dan heb ik... ik heb nog meer redstone toch wel nodig. 1, 2, 3, 4. Doei, ik ben weg. Zo. Dus ik shift genoeg. En dan... met de leden. Als ik onze schoon gaat op. Dings... Slapen. Oh. Oh ja, wacht, we hebben zo'n sleeping bag. Ja. Ja, maar dat is ook handig dat je even hier hebt geslapen, want dan kun je hier respawnen. Maar even voor de duidelijkheid voor de kijkers. Als je hier zeg maar normaal op slaat, krijg je een heel stack.
dit. Geef die batterijen nu overigens aan. Ja, is goed. Nou ga ik dat eerst. Ik leg dat heel even uit. Dus als je met normaal slaat, dan krijg je een heel stack. En als je met shift slaat, dan krijg je er eentje. En als je dan rechtklikt, dan doet hij alles weg. En dan gaan we nu even dit maken. Zo, in alle hoeken redstone. Links en rechts midden iron. Tablets. En een steel casing. Wat is er? Hallo. Nou. Oeps. Okay, waar zit de mine neer? Zullen we meteen een upgrade geven? Ja hoor. Maak maar even. Je hebt nu basic energy cubes aan. Maar zorg maar even dat er energy cubes staat. Want dan krijg je alle tiers te zien. Alle levels van de energy cube, zeg maar. Energy cube. Oh, cube. Dus we hebben nu die groene, dat is de basic, dat is de eerste. En de rode, advanced, dat is de volgende. Maar... En die is de superieur. Nou, zou ik anders de enriched alloy maken? Ja, en daar moeten we er in totaal 8 van hebben. Als jij er 8 van maakt. Oké. Als het goed is, dan mag jij... Of ja, wacht, ik maak dus... 8, dan heb ik 8 iron nodig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En die moest je smelten, toch? Metallurgic Infuser. Je moest in de Metallurgic Infuser. Hier zo. Doe je 8 iron in het rode vakje. Ja. En dan moet 8 redstone in dat blauwe vakje. Dat zie je ook in de recipe staan, als het goed is. Ja, wacht. Ik heb hier nog wat leer. Waar kan dat weg? Hier, nee. Daar zo. Dus dan hebben we 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En dat is deze. Zo. En dan heb ik... Oh, ik heb ook weer op de verkeerde. 2 osmium. Die pak ik ook wel. Oh, trouwens. Ja. Ik zie dat we heel wat Eye of Enders... Dat we gewoon al een paar Eye of Enders en Enderpearls hebben. Ja. Plus dat we al obsidian paksels hebben. Dus. We kunnen obsidian. Eerst dacht ik dat we een ender quarry nog heel ver weg was. Want daar heb je allemaal ender pearls en zo voor nodig. Maar ik ben nader inzien, denk ik dat niet zo heel lang meer gaat duren. Nou, dus dat kunnen we misschien wel binnenkort gaan doen. Dat hoef je niet meer zelf te minen. Het zit een beetje. Misschien denken jullie nu, hè, waarom lees je de reacties nu pas? Het komt omdat er een poosje tussen de video's in zat. Maar ik heb inderdaad nu even voor de video door de reacties gekeken. En daar kreeg ik ook een reactie van AwesomeBoyXL. En die zei, ja, je moet een quarry maken. Maar die quarry, die zit in Buildcraft. Dus die kunnen we nog niet maken. Maar, Ender.io, dat is een andere mod. Die heeft ook een soort quarry. En die willen we dus gaan gebruiken. En dan, ja, maar dat kost dus ender. Dat is met de end en zo, dus heel veel enderpearls en obsidian en zo. Even kijken. Het is trouwens, je zegt ender.io, maar dat is helemaal niet zo. Oh, dat welke is het dan? Extra utilities. Oh, oeps. Ik dacht dat jij het ook weet over ender.io had. Nee, het is ender quarry, maar... Oh, daarom was ik in de war. Ja, heb je mijn dingen die... Ja, die heb ik. Ik ben even bezig met die batterijen. Zo. Ik heb 2 energy tablets voor je. Hebben we diamond dust? Onder je. Oh. Ja, die kunnen we maken. Nou, we hebben het niet, maar we kunnen het wel maken. Dan kunnen we nog een grotere kunnen voor de elite. Energy cube. Die is niet zo moeilijk. Zullen we die dan proberen gewoon? Even kijken, volgens mij is het niet zo moeilijk hoor. Moet ik wel even kijken of ik... Zo, en dan... En dan hebben we een... Advanced Energy Cube. De Enrichment Champ. Oké, dus we gaan ook gewoon die Elite maken meteen. De Ultimate die ligt nog iets te ver, dat komt dan een andere keer. Ja. Yeah. Dus daarvoor hebben we weer 2 Energy Tablets nodig. Nou, die zijn weer niet zo moeilijk.
Die range dus forms. Als jij nog diamond weer 8 dust. Enriched alloy alvast maakt, dan kijk hoe er zo je, bij aan. Hoe maak je diamond dust? Wacht, doe maar eerst 8 enriched alloys nog meer maken, want die hebben we weer nodig. Dus dan hebben we 8 iron. Tadam, en dan hebben we 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En je molbaten. Zo. Ik ga ondertussen. Nee, dat doe ik niet. Wat? Nee, ik dacht ik ga even iets anders maken wat handig is, maar dat hoeft nog niet. Komt straks ook. Jij mag die eerste energy tablets er wel uithalen. Enriched alloys. Oh ja, enriched alloys. Als ik dan die andere mag. Maar hoe maken we die diamond? Ik heb er nog twee nodig eerst. Ja, je mag die pakken, maar hoe maak je die diamond dust? Oh, je pakt... Ja. Oh, wacht even, ik heb een beetje lag. Ja, dat merk ik, ja. Ja, dus dan, jij was bezig, toch? Ik was die energy tablets aan het maken. En de Rainforest Alloy. Maar we hebben dus diamond dus nodig. En ja, hoe maken gaan we diamond dus? Dus je hebt de energy tablets, je hebt de gold ingots, je hebt de advanced energy cube en nu willen we de reinforced alloys. Ja. Dus daar heb je 4 enriched alloy. Of ja, we hebben 1 enriched alloy nodig voor 1 reinforced alloy. Maar we hebben er dus 4 in totaal nodig. Dus die heb jij als het goed is. Ja. Die zitten erin, maar die zou en dan pakken. Zie je dat je er in plaats van redstone moet je er diamond dust of compressed diamond bij doen. Nou, die diamond dust maken Diamond dust kan je krijgen door 1 diamond in een crusher te doen. Dat is een andere machine van mechanism. Maar die hebben we nog niet. Wat we ook kunnen doen om die compressed diamond te krijgen, is een diamond in de enrichment chamber gooien. De enrichment chamber is de onderste van de twee machines waar we de ores aan het doen zijn. Ja, en dan doen we daar dus 4 heb je 4 diamonds. Oeh. Dan stoppen we er daarin. Zo. En dus dan moet dan in een metallurgic infuser, toch? Ja, dan moet er dan bij. Ja, dan zet ik deze er gewoon vast in, de enriched alloy. En dan hebben we er is er eentje klaar. Nou, dan zetten we de eerste gewoon alvast aan. Miauw, miauw, miauw. Wacht. Je moet even in de Metallurgic Infuser kijken. Kan je er meer van één ding tegelijk krijgen? Oh, we hebben er veel minder dan... Volgens mij hebben we maar één diamond ding. Oh ja, we hebben maar... ja, boeiend. Haal die diamond er. Zo. We hebben er inderdaad niet zoveel nodig. Oh my. Zo, 1, 2. Maar we kunnen wel even Metallurgic Infuser erbij maken. Dan gaat die diamond niet verloren. Als je, jij mag die wel even maken, want die kost niet zoveel. En met nog een metallurgic infuser? Ja. Ik heb er altijd 2. Oh, hoe maar? Ga ik die even opzoeken. Oh, hoe schrijf je dat? Nou, ik zie je. Nee, ik heb het al gevonden. Check zo. Kan je alvast wat spullen daarvoor gaan pakken? Dan maak ik eerst even dat andere ding. Kan. En tada, Elite Cube. Die geef ik wel aan jou. En dan ga ik hem aan de slag met de Metallurgic Infuser. 4 iron. Je hebt hem volgens mij weer zelf opgepakt of niet. Maar... Oh ja, ik geef hem zo aan jou. Oké. Je moet eerst even in bed gaan liggen of in je slaapzak. Wacht, nee, anders gaat deze despawn misschien. Zo. Ja. Miauw, miauw, miauw. Ja. Oké, hier heb je deze. Ja. Je weet toch niet. En dan. Oh. Even kijken, ik heb 2 redstone nodig. 1, 2. Die moesten daar. En deze moesten. Hier zo. Waar hebben we onze cobblestone? Hier. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, oeps.
Nee. Ik ben trouwens ook even een ander hulpmiddeltje aan het maken. Dat is een dolly. En dat is zeg maar... zo'n soort karretje waar je vaak mensen dozen of zo mee ziet verplaatsen. Kan wij even aan je geven. Hier zo. Waarvoor is die? Oh ja, die. Die zijn echt heel gaaf. Hier, want dan kun je... En, geef haar. Ja, dan kan je zeker hele chesten mee weghalen. Dan kan je in één keer zo een chest weghalen. Dat is wel handig. En wel slowness, maar dan kun je hem in één keer zo verplaatsen zonder dat het... Maar dat is niet heel handig als je deze nu weghaalt, want dan zit er niet... Jawel, komt goed. Maar dat moet, want we gaan zo even de setup veranderen. Oké. We hebben dus één osmium. En dan maken we even twee ovens. En dan kunnen we hem in elkaar zetten. Zo, inderdaad. Wacht, kunnen we ook gewoon zo doen. Dan zie je de hele recipe nog een keer. Dan moet je hier zo rechtsonder op het vraagtekentje klikken. En dan zie je precies hoe je moet maken. Als je geen zin hebt om te onthouden hoe het moet. En bam, een metallurgic infuser. Zal ik hem erboven zetten? Of hoe wil je doen? Nee, even wachten, want we gaan nu de setup appen zoals ik heb gedaan. Ik heb de heat generator hier onder die andere metallurgic infuser weggehaald. Ja. En daarachter dat kabeltje weggehaald. Ja, zeg maar wat ik kan doen. Nog een kabeltje. Waarom heb je weggehaald? Ik zet hem nu, die energy cube zet ik zo neer. En als het goed is. Ja, ik stond dus hier, zodat die uitgang naar mij gericht staat. Dan kun je zien, er zit daar zo'n soort donker dingetje aan die kant. Ja. Dat is dus uitgang. En dan plaatsen we deze twee kabeltjes zo. Die Energizer Smelter halen we even leeg. Dan gaan we die verplaatsen. Want die zetten we dan hier neer. En mogen deze wel hierop aangesloten worden, twee? De Metallurgic Infuser moet je hier zo neerzetten. Ja, en dan zetten we die ander zeker ernaast. Ja, die komt er uiteindelijk naast. Maar als we hem nu weghalen, dan zit die duim er nog... ja, die willen we erin houden, want die willen we niet weggooien zomaar. Ja, dus we moeten even kijken waarvoor we die kunnen gebruiken. Input. Zo. Ik moet er even instellen dat... dat het smelter automatisch gaat. Maakt wel een irritante herrie. Ja. Dus nu plaats ik die chest ook weer even terug. Ja. Deze worden daar, ja. Die ores zit ik alleen nu mee, want die kan ik er niet zomaar naast plaatsen. Dus we moeten er even een andere chest van maken. Dan maken we er even een iron chest van. Ja. Dan is die in één keer wat groter. Dan kun je opzoeken wood to iron chest upgrade. Dat is echt heel simpel. Wood to heb ik hem al. We kunnen ook hout naar koper. Of welke is beter? Ja, maar ik doe altijd wood naar wood, ja, naar iron, dat is heel makkelijk. Van iron naar gold. Die hoef ik ook niet zelf te maken, die kan jij wel maken. Kijk, nu, dit is één chest, maar die heeft de grootte van een dubbele chest. Dus deze soort van upgrade, dan klik je rechts op de chest en dan bam, is die in één keer heel veel groter. En je kunt dus ook een gold chest van maken, een diamond chest en dan nog een crystal chest. En die zijn heel groot, er past heel veel in, terwijl het maar één blokje in beslag neemt. Ja. Ik denk dat we er nu eigenlijk al waar we zijn. Ja, ik ga even heat kijken. Generator zet... Oh, die heat generator moest niet zo komen. Do we've got some bread? Ja, we hebben nog wat brood. Even kijken. Nee, dat is goed, zijn joh. Hebben we ergens kool? Zo. Kool, ja, die hebben we daar ergens liggen. Hier zo, bam. 1, 2. Ik ga even brood pakken. Ja, maar nu we de mechanism setup een kleine upgrade hebben gegeven met een extra metallurgic infuser en die Elite Energy Cube. Dat gaat ons wat moeite schelen met dat we moeten slapen en zo. Ja. Je ziet,
dat die nu al een tijdje daar staat. Hier, je kunt er even in kijken. Ja. Dan zie je dat er zit 1,35 megajoule of zoiets in. En dat is maar een heel klein beetje. Terwijl die toch al een tijdje eraan of nu op aangesloten zit. Dus er past echt heel veel in. Ik ben wel een beetje een stom en dom mensje. Dit was echt heel noob. Ik wou brood gaan bakken in de oven. Jawel, dat moet je ook doen. Toch? Oh, nee, ik wou zeg maar wheat gaan bakken, bedoel ik. Wheat, nee, maar van wheat moet je... Of zit dat hier niet in? Nou, dat zit hier waarschijnlijk niet in. Oh, je moet toast maken. Nee, je moet flour ervan maken. Oh. Maar dat moet in een pulverizer. Blijkbaar. En die hebben we niet. Die is niet zo duur, maar... Ja. Of in een sackmeel. Oh, we moeten een sackmeel maken, dat is wel handig. Oké. Maar laten we het nu even hierop. Maar ja, we houden het hierop. We gaan een dag zeggen, want... Ik zet deze broodjes en dan doe ik die bij. Nu dan doe ik wel even buiten de opnames, maar dan maak ik er nog even wat extra delighted. Gaan we buiten dag zeggen bij de wheat. Oh, dan ben ik wel even benieuwd naar hoe de wheat gaat eigenlijk. Gaat wel de goed. Laatste keer was deze bandje dat we hebben gecheckt. Ja. 4-5-3 was deze, waar ik nu op sta. Nou, zullen we dan... oh, oeps. Jij hebt de seed, kom. Dan gaan we even analyzen. Oh, ja. Hey, je moest hem... Ja. Dan sluiten we daarmee af. Oh, oeps. Kijk, de hekje moet wel dicht, maar die deur hoeft niet zo dicht. Hoe is die al verder? Row 6, game 7. Oh, dit is wel erg goed al aan. Goed aan het gaan. Wat is ook alweer het maximum? 10. Dus je krijgt 7 wheat ervan, of niet? Nee, je krijgt niet 7 wheat van, maar ja, 2 of 3. Ik weet niet precies wanneer je eentje extra krijgt. Oh, dit wordt mooi. Het plantje voor deze, zeg maar. Ja. Je kan hem wel weer meenemen in je planten. Ja, maar wat is ermee? Oh, je moet even komen kijken. Maar, wat betekent strength? Wat? Ja, kom ik zo. Je moet even dit komen kijken. Kijk, dit plantje die ervoor zat, zeg maar. Ja. Die oogst ik echt gewoon 15, 20 seconden geleden. En zoals je ziet, die is nu alweer een stukje gegroeid. Oh. En daar kreeg je in één keer 3 wheat van. Dus ja, dat schiet wel op. Oh, oeps. Hier heb je nog 1 wheat, die pakte ik. Ah, jij wacht de wheat hebben. Nee, die wil ik niet. Maar dat was het wel. Yep. Dan sluiten we af wel in. Ja, wel in. Op het dak. Oké. Op het dak. Ja, dan moet je via buiten doen. Ja, nou en? Dat is leuk toch? Ja, maar je zegt net op het dak en dan kom je niet op het dak staan. Ja, ik moet eerst die weed wegleggen. Oké. Onder de parasol, die helemaal geen parasol is. Yay, onder de parasol. Miauw, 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 miauw. Nou. Tot ziens, volgende keer. En bedankt voor het kijken. Laat het trouwens even weten. Wat wil ik nou zeggen? Als je tips hebt. Of... ik wou iets anders. Nou. Een paar afleveringen terug. Ik weet even niet meer in mijn hoofd of het 5 of 6 was. Hebben we een speed-up gedaan tijdens het minen. We zijn van plan om dat... volgende aflevering, of over 2 afleveringen of zo, ook te gaan doen. Maar dan met de muur bouwen. En dat dan gewoon versneld. Laat even weten of je het goed plan vindt, of dat je denkt van, doe maar gewoon een aflevering helemaal eraan besteden, dat we het gewoon gebouwd zien worden. Of maar dat we het gewoon buiten de opnames. We denken zelf dat het interessanter is om het gewoon versneld te laten afspelen, of gewoon niet laten zien. Ja. Maar dat horen we wel van jullie. Joujou.